Zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie ik leef. Ja, ik kan eerst beginnen, die 4 minuten gewoon weer makkelijk horen. Ook zijn even aangedrukt. Die Brabantse zijn geweest, dus dat hebben we al gehad. Nu hoeven we alleen maar jeugdproces terug. En zo. Te feliciteren. Die meneer Navragat, Shell weer op. Natuurlijk zijn die leukers van Oekse Brood, richting Sanderboot gekomen. Wie gebroekelijk. En op die hier op die. En ons met 6 van de eerste, en natuurlijk de ouders van de clubjes bezig. Dat wil ik zeggen dat de persoonsbeveiliger secuur had betaald zitten daar zitten. Ja, we hebben de bijnamen gekregen, buurman en buurman. Voor ons is dat natuurlijk heet, de meesten kennen alleen de tekenfilmserie. Maar we wisten eigenlijk wel waarom ze wat zeggen tegen ons. Natuurlijk, de ouders zijn het belangrijkste. Maar we zouden nog eens eerst orde omhangen bij Prins Jean. Wat goed. Dat is niet van gevallen. Dan nu uw prinses Fleur. Stralend gezichtje. Wat goed. Natuurlijk wens ik weer heel veel spas en plezier hier in Sanderboot. Ik heb hier een paar keer gezien, dus dat is geen probleem. Echt niet. En voor Fleur geldt hetzelfde, want dat is voor mij ook niet gezien. Dus. Veel komen ik toe feliciteren. Een handje geven. En plezier ons nog een paar keer, denk ik. Dank u. Klunkers, hier ook weer hartstikke bedankt dat je hier zit. Een eigen receptie heb ik gemist. Maar van ons die wat door waren, die wisten pas dat ze door waren, mensen die het film krijgen gezien. Nou, weet je, namens de verzweerd, ik nog 43 jaar, ik ben bedankt. Ja, hartstikke bedankt dat jullie waren. En heel mooi vast vanavond te doen. Dankjewel. We kunnen de showfoto kunnen zich klaarmaken. Nou, dat is behoorlijk stom weer. Zijn er wat zo hoog hier? Andy! Andy! Een zoekepje ben ik geboren.